Zomer 2009. Tijdens een persconferentie wordt het initiatief aangekondigd om te komen tot een wetenschappelijk werk over mijnwerkers in Limburg. Speciaal voor dit doel is een stichting opgericht om onder andere het noodzakelijke geld bij elkaar te brengen. Moeten we daar niet wat voor hangen? Ja, daar moet eigenlijk het doek over. Inmiddels is het november 2012. We zijn 3 jaar verder en bevinden ons in het Corneliushuis in Heelerheide, gelegen op een centrale plek in de voormalige mijnwerkersstad Heerlen. De voorbereiding voor de feestelijke uitreiking van 2 in opdracht van de stichting geschreven boeken is in volle gang. Podium, zaal en informatiemarkt maken zich op voor de ontvangst van talrijke gasten. Passioneel en bevlogen ligt voorzitter Schreurs het initiatief toe. Via zo'n eigen geschiedenis van de lui te laten schrijven, richten we voor hun een monument op, voor wat ze betekend hebben voor Limburg, voor Nederland en voor alle lui die daar heel lang van geprofiteerd hebben. Subsidiegevers, donateurs, vrienden en belangstellenden vinden de weg naar de informatiemarkt in het Corneliushuis. De stands van de organisaties die het mijnverleden levend willen houden, worden druk bezocht. Ook het in opdracht van de stichting geschreven wetenschappelijk standaardwerk vindt gretig aftrek. Veel is al geschreven over het mijnverleden en de mijnen, minder over de mijnwerkers zelf. Dat is de reden geweest dat we zeggen van zo'n wetenschappelijk werk wordt geschreven en dat publiekswerk is een monument waarvan we zeggen de waardering die zo lang is uitgebleven moet blijken uit het feit dat we dit tot stand brengen. Nederland is gedurende een groot deel van de 20e eeuw voor zijn energievoorziening in hoge mate afhankelijk van Limburgse steenkool. In de jaren 70 komt hieraan een einde en moeten tienduizenden mijnwerkers omzien naar ander werk. Nu, bijna 40 jaar na de sluiting van de mijnen, is in Limburg het besef gegroeid dat de mijnbouw en de mijnwerkers van groot belang zijn geweest voor de identiteit van de streek rondom Heerlen, Geleen en Kerkrade. Godzijdank dat deze geschiedenis dat die bewaard blijft. Dat we voor zover dat wij nog leven, dat we dat misschien nog een stukje over kunnen dragen aan de jeugd. Dat het besef dat wij zoveel meter onder de grond gezeten hebben, ja, dat was een fabriek onder de grond. Nou staat alles boven de grond. Dat was een fabriek onder de grond. Dat kun je helemaal niet voorstellen. Heerlijk, Kerkrade, Schaatwerk, Landgraaf. Dat was allemaal één fabriek. Zo groot kun je hier bovengrond geen fabriek bouwen. En dit ging gepaard met de economische en sociale teruggang. Diverse sprekers betreden het podium, staan stil bij de betekenis van deze presentatie en geven een toelichting op het nieuw verschenen werk. Vertegenwoordigers van overheid, redactie en financiers voeren een geanimeerd gesprek onder leiding van presentatrice Vivian Lataster. Van alles is er geschreven over de industrie en de techniek van het kolendelven, maar vrijwel niets vanuit het wetenschappelijk oogpunt over de mijnwerkers zelf. Mijnwerkers in Limburg, een sociale geschiedenis, wil voorzien in die leemte. Het is een omvangrijk standaardwerk geworden waarin de Limburgse mijnwerker zijn leven en werk centraal staan. Het boek is samengesteld onder eindredactie van Ad Knotter. Dit is het. Het gaat eigenlijk over alles wat het mijnwerkersleven betreft. Dus zowel het werk ondergrond, het leven bovengrond, de techniek van het werk, de verhoudingen ondergronds, de verhoudingen bovengronds, het huishouden, de mijnwerkersvrouwen, het wonen in de kolonieën. Waar kwamen de mijnwerkers vandaan? Korte projecties brengen de zaal terug in de tijd. Voor even herleeft het ondergronds werken. Het gedicht van een mijnwerker, anoniem rond 1900 geschreven, verwoordt het harde mijnwerkersbestaan van toen. Habe 30 lange Jahre im Geklufte mich geduckt. Habe 30 lange Jahre Stein und Kohlenstaub geschluckt. Abgerackert mich bis aufs Blut, vegetiert und nicht gelebt. Ihr in goldener Sonnenpracht, wisst ihr, was es heißt, dort unten Bergmann sein?
ewig von der Nacht umlauert, wenn's im Gehirne pocht und klopft und dein Schweiß in schmutzigen Bächen dir vom Leibe niedertropft. Habe 30 lange Jahre im Geklufte mich geduckt, abgerackert mich bis aufs Blut, vegetiert und niet gelebt. En met dit onderzoek merk je dat, hoe dat leeft in de samenleving en hoe je als historicus voor de samenleving een betekenis kan hebben. Als ik over dat project vertelde tijdens het werk, toen ik eraan werkte, toen zeiden mensen, mijn opa heeft er gewerkt of mijn oom. Heel veel Limburgers hebben daar nog herinneringen aan. En al die mensen die kunnen denk ik iets doen met dit boek. Kan dit boek betekenis voor hebben. De tweede uitgave die in hoge oplage verschijnt is In en onder het dorp Mijnwerkersleven in Limburg. Het is een persoonlijk boek waarin Wiel Kusters vertelt over de Limburgse mijnwerkers en hun families. De schrijver groeide op in Spekkelserijde als zoon en kleinzoon van mijnwerkers. Het is ik denk een heel wonderlijk boek eigenlijk, omdat het uit 3 elementen bestaat. Het bestaat uit die nieuw geschreven tekst, voor een deel dus familiegeschiedenis en voor een deel dus verweven met de mijnbouwgeschiedenis. Er zijn er prachtige foto's in het boek, waarvan de meeste nog nooit gepubliceerd waren. Bijeengezocht door Paul Arnold van het Sociaal Historisch Centrum. En dan zijn er gedichten en verhalen, zoals ik die vanaf het midden van de jaren 70 geschreven heb. Ik heb over andere dingen ook geschreven, maar er zijn nogal wat verhalen en kleine essays en gedichten tot stand gekomen in die 36 jaar. Waarin ik me ook heb verdiept in dat bestaan van mijnwerkers en hun cultuur. En een selectie daaruit kom je ook in dit boek tegen. En op een manier dat die 3 lagen als het ware, in ieder geval ook die 2 tekstlagen, die meer literaire en die historische nieuwe vertelling, die op elkaar inwerken en op mekaars context gaan vormen. De eer is aan gouverneur Theo Bovens om de eerste exemplaren van het boek In en onder het dorp uit te reiken. Daarna trekt een lange rij over het podium langs de opgestapelde boeken die als zoete broodjes over de toonbank gaan. De geschiedenis van de wereld, de geschiedenis van een streek is opgebouwd uit allemaal individuele verhalen. En het wordt de kunst om daar zeg maar de juiste verhalen uit te halen die het meeste laten zien, het meeste laten voelen wat mensen hebben meegemaakt. En het zijn sterke verhalen en dan niet in de zin van dat het overdreven verhalen zijn, maar ze zijn krachtig in zichzelf. En daaruit bouw je de geschiedenis op. De verhalen van alle dag worden op een gegeven moment zo belangrijk dat ze worden doorgegeven aan nieuwe generaties. En ja, dat komt samen in een boek, dat wordt samengevat in een boek. Het DSM Sabi-koor, vanuit de traditie verbonden aan de mijnen, verzorgt een passende muzikale bijdrage. Even weer klinken die 2 woorden die ieder mijnwerkersbestaan getekend hebben. Glück auf. Ik vind zelf dat door al die aspecten die we in het boek behandelen, dat er wel een rijkdom aan informatie en aan kennis verzameld is door dit project, die vrij uniek is en ook toch wel recht doet. Hoe moet ik het uitdrukken? Die geeft die mijnwerkers uit Limburg een plek in de geschiedenis, zeg maar. Zo zou ik het willen uitdrukken. Ze krijgen daarmee een historische betekenis. Mijnwerkers in Limburg houden herinnering aan de Limburgse mijnwerkers levend en verschaft op wetenschappelijk verantwoorde wijze inzicht in de aard van hun werk, de sociale verhoudingen en de cultuur rondom de mijnen. Daarbij staan de Koempels en hun gezinnen telkens centraal. Hun lotgevallen vormen het vertrekpunt voor deze boeiende geschiedenis van de mijnstreek. De Koempel verhaalt.